Dit is het initiatief van Vegeningsstaten zelf. Volgens mij hebben wij het enige verzorgingshuis die maar rent naar de meesten. En collega's zijn allemaal mee, zodat de meesten er toch eventjes uitkomen en op een leuke manier de avondvierdaagse dwang kennen. De lucht en het groen van de natuur. En een paard waar wij ettelijke keren de roen hebben. Wij wennen hier vlakbij. En dan doen we dit altijd om. Prachtig. Want kom je ook gewoon van en dan wel eens even de door uit? Nou ja, iets even in de wedstrijd. Naar de winkels even, dat is al. Wie je nog wel gauw is de jouwe tro? Nou, net meer. Want ik was net alleen nog terug jou. Dat doe ik niet meer. Ik net met de rollator, dat is stom, maar ik doe het niet. Nee. Dus dan is dit een prachtig. Dit is wel hartstikke mooi, ja. Je sliep er vannacht wel om, hoop ik, hè? Ja, hè? Ja. Hoe gaat het met jou? Hey, hartstikke prima. Ik wissel je allemaal met mijn collega Dieter. En dan wil ik naar zijn werk. Hij hoeft de hele dag gaan werken, dus nee, dit is een leuk initiatief. Zo rust even beweging. En de meesten genieten, ik niet zo. En wij genieten mee. Want wij dachten de avondvierdaagse met de senioren, dat tempo zal wat afvallen, maar je hebt er gewoon het best in. Gang is alles, hè? Hey. Nou, Arie, wat leuk! Best! Daar allemaal maar even op een rietje zetten. Wat vind je van deze tocht? Geweldig. Wat vind je van deze tocht? Mooi. Wij altijd willen. En dan ben ik zuiden de dier dat in het is. En waarom geniet je Josa? Nou, omdat ik het mooi vind. En ik ben toch altijd alleenig. Want je komt gewoon van net zo vaak de door met u, toch wel? Nee, ik doe de midstrijd net weer uit. Want dan ben ik bang dat ik knuffel. Nou, daar heb je ook geen les van, want je hebt buggelieder en alles. Het beste. Ja, mijn man is al hier en bij. Maar ze dit dus maar goed regelen. Nou, geniet je er nog even van. Ja, dat kennen we nog even ook. Nou, al je tegelijk van yeah!